Wie wind zaait zal storm oogsten. Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Als je deze video interessant vindt, geef een like. Heb je nog geen abonnement, abonneer je op dit kanaal. In Amerika, dit weekend, 2 aanslagen die ik wil bespreken. De eerste is een verijdelde aanslag op opperrechter Sotomayor. En de tweede is de mislukte aanslag op Trump. Nou, we hebben van die eerste aanslag, die verijdeld werd, hebben we weinig gehoord. Het was heel even het nieuws. Maar ja, het werd natuurlijk gigantisch overvleugeld door de gevideode aanslag die mislukte op Trump. Ja, dat heeft iedereen gezien, daar gaat het nu dus over. Maar dit zijn geen zaken die uit het niets komen. Deze aanslagen komen uit een patroon. En dat patroon is dat je wind zaait. En die wind wordt vooral, maar niet exclusief, gezaaid door MAGA en door Trump zelf. En daar is het juist uit dat ze zeggen, je moet in opstand komen, pak je wapens, we pikken dit niet langer, we moeten het nu doen, vecht je dood. Dat soort zaken, die zorgen ervoor dat daadwerkelijk mensen gekke dingen gaan doen. En ja, daar heeft Trump een enorm geluk gehad dat het een mislukte aanslag is. Daar heb je een enorm profijt van de mislukte aanslag. Zou de aanslag gelukt zijn, ja, dan ben je onsterfelijk, maar daar heb je dan zelf weinig aan. Dus Trump heeft een vreselijk geluk gehad, maar dankzij dat geluk krijgt hij nu wel de wind in de rug bij de presidentsverkiezingen. Want heel veel mensen gaan hem nu daadwerkelijk zielig vinden. Trump heeft al heel lang het Calimero-effect willen gebruiken en heeft hij ook gebruikt. Ik ben zielig, ik ben klein en ik ben één en ze hebben het altijd tegen mij. Oh. Dat is wat Trump constant gedaan heeft en nu heeft hij voor het eerst een keertje serieus het recht om te zeggen, ja, maar kijk eens wat mij is overkomen. Ik had al dood kunnen zijn. Dit keer is het echt. Maar het feit dat het is gebeurd, is aan hemzelf te wijten, want hij heeft het zelf over zich uitgeroepen. Zoals laatst ook de gezeur over dit bevel om bij hem in te vallen, dat ze dodelijk geweld mogen gebruiken. Ja, dat staat standaard in. Maar voor Trump, die heeft naar buiten gebracht, oh, ze wilden me doodschieten. Ja, je brengt het zelf over je uit als je dat soort zaken gaat roepen. De mislukte aanslag op Sotomayor, ja, ook dat is natuurlijk een punt wat veel aandacht zou moeten hebben. Een rechter willen uitschakelen door die om te laten komen is natuurlijk ook slecht voor de rechtsstaat. Het geeft goed aan in mijn ogen hoe het Amerikaanse Rijk in verval is. Zo'n verval kan heel lang duren. Als we kijken naar het Romeinse Rijk, dan duurde het honderden jaren. Dus het is niet dat het van het een op het andere moment weg is. Maar Amerika is een rijk in verval. En dat zie je op heel veel manieren. Je ziet het in de politiek, waarbij zo'n land als Amerika, hoe machtig is het, in staat is om 2 seniele oude mannen als presidentskandidaat te promoten. En niet in staat is om betere kandidaten te krijgen. Ze durven, ze kunnen het niet. Nou, je ziet een verschillende punten in de samenleving, onder andere het onderhoud van de infrastructuur, maar heel veel andere zaken, zie je gewoon dat dit rijk in verval is. En ze zijn niet bij machte het tijd te keren. Nou kunnen wij van Europa daar heel veel commentaar op hebben, maar het is niet veel anders in Europa. Ook hier maken we er behoorlijk een potje van. En dan hebben we in Nederland, als je kijkt naar de gelukfactor, Nederland is een van de gelukkigste landen ter wereld. En moet je eens kijken hoeveel wij al klagen. Kan je nagaan hoe ver het of hoe erg het is in de rest van de wereld. Dus ja, goed, het gaat gewoon niet goed. En dat zien we dus terug in bijvoorbeeld die aanslagen in Amerika. Trieste zaak, zo moet het dus pertinent niet. Maar Amerika, maar ook Europa, want Nederland mag er niet naar wijzen eigenlijk. Want ook wij hebben gezien dat er verschillende aanslagen zijn geweest, waardoor de politiek in Nederland behoorlijk veranderd is. Dat is niet de weg die je zou moeten lopen. Het zou open moeten zijn. Open politiek, kunnen praten over dat soort zaken. Als je naar de wapens moet grijpen om je gelijk te krijgen, dat is toch wel diep triest. Dat is het, dan zit je toch wel dicht bij de kelder, moet ik zeggen. Hoe gaat dit verder lopen? Nou, de kansen van Trump voor de verkiezingen zijn toegenomen. Dit is positief voor hem, dat is zijn geluk, dus oké. En ja, er zal dan een actie moeten worden genomen door de Democraten om het tij te keren.
En dan zou je toch, denk ik, meer naar de inhoud toe moeten. Van oké, wat willen wij dan gaan doen? Wat willen we beter doen voor het land? En hopen dat je daarmee toch de mensen over de streep kan trekken om in november voor de Democraten te kiezen. Ik hoop van harte dat het niet voor Biden is, maar dat er een ander komt. Maar ja, ik denk dat dat wel de beste weg is. Maar goed, dat is mijn persoonlijke mening. Daar mag je anders over denken. Maar ik zie geen heil in wat Trump te bieden heeft met zijn Project 2025. Het zou het verval van Amerika alleen maar versnellen. En dat kan toch niet de bedoeling zijn, denk ik dan. Vond je de video interessant? Geef die duim. Heb je nog geen abonnement, abonneer je dan. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!